Hallo, daar zijn we weer. Zeg Rozemieke. Hallo kindjes, dag. Zeg Rozemieke, heb jij al een verhaaltje uitgezocht uit de boekenkast? Natuurlijk, oma. Het staat al te wachten. Ik zal het eens vlug gaan halen. La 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 la. Oepsakee. Haha, Rozemieke, wat een leuk boek van een giraf. Ja, oma, maar niet zomaar een gewone, hè. Een giraf kan niet dansen. Daar gaat het over. Zou dat waar zijn, oma? Ik weet het niet. Misschien kan een giraf dat wel. Misschien. Kom, begin maar te vertellen. Oh, kijk, oma. Drie gekke aapjes. Zo, hier begint het, oma. Gerard was een prachtgiraf. Gerard, wie is dat? Ah, wel, hier, Rozemieke, dat is de giraf. Ah, ja, oké. Zijn nek was lang en slank, maar zijn poten stonden krom. Daardoor liep hij wel een beetje mank. Oei, oma, kromme poten. Dat is ook wel een beetje gek. Stilstaan kon hij juist heel goed om te snoepen van de bomen. Oh, ja, zeg. Maar zodra hij wilde rennen, zakte Gerard door zijn poten. Oh, maar kijk, die valt plat op zijn neus. Oh ja, en er staat een schildpadje bij te kijken. In het midden van het oerwoud was er elk jaar een groot bal. Alle dieren kwamen dan dansen op het dierdansfestival. Wauw, superleuk! Ik denk het ook, Rozemieke. Het was een heel groot en spetterend feest. Maar toch was Gerard ongelukkig, want hij durfde niet te dansen. Daardoor was hij veel te krukkig. Haha, krukkig, dat is een gek woord, oma. De neushoorns dansten magnifiek. En de vrattenzwijnen, hier zijn de vrattenzwijnen, die walsten ook ontzettend knap. En hier zie je de tango van het leeuwenpaar. Wauw, zeg, die kunnen knap dansen. En de chimpansees, tja-tja-tja-tja-tja-tja-tja, vond Gerard magnifiek. En dan hadden ze de bavianenpolka nog niet gezien. Hoho, die was het leukst van allemaal. Kijk, hier zijn de bavianen aan het dansen, de polka. Hoho, hoe knap, zeg, hoe al die dieren kunnen dansen, oma. Nu ben ik, dacht Gerard dapper, trillend op zijn spillepoten. Maar de dieren moesten lachen. En ze gilden en ze floten. Oh, dat is niet tof, zeg. Hij heeft toch knap geprobeerd. Ja, maar de dieren vonden het maar niks. Jongens, kijk, daar heb je Gerard. Haha, hij wil dansen, wat een mop. Ga jij maar eerst leren lopen, maffe Gerard, hou toch op. Oh, oma, dat vind ik echt niet lief. Nee, ik ook niet, Rozemieke. Het is zwaar, dacht Gerard treurig. Dansen heb ik nooit gekund. Ik zal struikelen en vallen. Oh, wat ben ik toch dwaas. Dus toen ging hij maar naar huis toe, sjokkend door het grote woud. Het was stil en leeg en donker. En hij kreeg het ook een beetje koud. Oh, zeg, oma, dat vind ik echt verdrietig. En nu denkt hij ook nog dat hij het echt niet kan. Maar misschien kan hij het wel. Met kromme pootjes kan je toch ook dansen, maar anders misschien. Ja. Maar opeens tussen de bomen scheen een grote volle maan. Oh, dat was toverachtig prachtig. Ademloos bleef Gerard staan. Hela, Gerard, riep een krekel. Kijk, hier is die krekel. En die roept hem. Zal ik jou eens wat verklappen? Iets waardoor ook jij kunt dansen, zonder één keer mis te stappen. Oh, dat is een toffe krekel. Die heeft een handig trucje bedacht. Ja, tof, hè? Ben benieuwd, Rozemieke. Luister naar het rusten van de bomen in het bos.
hoor het kraken van de takken en het gemompel van het mos. Dit oude woud zit vol geluiden. Zelfs de maan kan liedjes zingen. Alles hier maakt dansmuziek. En iedereen kan leren swingen. Wauw, oma, maar dan moet je wel ook leren luisteren, denk ik, naar al die geluidjes. Ja, dat moet je natuurlijk wel doen dan, hè. De krekel, oho, kijk, die neemt zijn viool, hoe schattig. Ja, de krekel nam zijn altviool en speelde wat verlegen. Een liedje waardoor Gerard uit zichzelf ging bewegen. Zijn hoeven wilden huppelen, zijn staart ging rondjes draaien en hij voelde hoe zijn hals begon te zwieren en te zwaaien. Hoho, ja, oma, hier kan je het zien. Zijn staart draait, zijn kopje draait. Hoe grappig! Na een reuze hinkstapsprong boven alle bomen uit, maakte Gerard moeiteloos een mooie salto achteruit. Monseug, dat is gewoon kunstig wat hij doet. Oh, kijk, hij gaat helemaal achterstevoren, Rozemieke. Oh. Hij jubelde en joelde. Hij schaterlachte luid. Haha, juppie, ik kan dansen, ik kan dansen, ik kan dansen, riep hij uit. Zeg, tof, hè, oma? Alle dieren kwamen kijken. Wat was daar aan de hand? En kijk, ze zagen Gerard dansen. Vlinderlicht en super elegant. Wauw, nu zullen de diertjes wel geschrokken zijn dat hij zo goed kan dansen. Wat een wonder, wat bijzonder. Of is het een droom misschien? Gerard stijgt maar naar nummer 1 van onze dierendans top 10. Wauw! Met een mooie, diepe buiging dankte Gerard zijn publiek. Hoe doe je dat? Vroeg iedereen. Dat is gewoon uniek. Haha, nu snappen ze er niks van, hè, oma. Goed zo, Gerard. En Gerard zei, terwijl hij lachte naar de maan boven het woud, iedereen kan dansen. Op muziek waar hij van houdt. Haha, dat is goed gezegd, hè, oma. Iedereen kan dansen op muziek waar hij van houdt. En Gerard heeft nu de muziek van het bos van het oerwoud ontdekt. Super! Bravo! Bravo, Gerard. Oké, en wij kindjes, komen wij nog terug, Rozemieke? Ja, natuurlijk, oma. Dag, tot de volgende keer!